Zo te zien is iedereen binnen. Dat betekent dat ik de vergadering nu ga openen. Zijn er mededelingen? Geen mededelingen? Dan brengt ons dat meteen bij punt nummer 2, vaststelling van de agenda. Zijn er wijzigingen op de agenda? Geen wijzigingen op de agenda. Dan zijn we bij punt 3, dat is het spreekrecht. Wij hebben vanavond 3 insprekers. Nee, 4 insprekers. Meneer Scherpenkaten over de N340. Meneer Matthijssen, die namens de beide initiatiefnemers zal inspreken. Meneer Ringeling zal inspreken op persoonlijke titel, heb ik begrepen. En meneer Koopman namens de Stichting Boldor. Ik wil meneer Scherpenkaten graag als eerste het woord geven. Volgens mij kent u het klappen van de zweep, meneer Scherpenkaten. U heeft 5 minuten, u weet waar het knopje zit. Ga uw gang. Een knopje indrukken. Gemeenteraad van Hardenberg. Ja, ik kom nog een keertje bij u langs. Ik heb voor een maand terug bij een nieuw provinciebestuur. En nu heb ik de hoop gevestigd op dat daarbij alsnog toch nog een keertje weer. De hele zaak is nu open, dus er zijn weer mogelijkheden om u toch dus alles eens weer op een rij te zetten. En nu heb ik dus mijn plan is afgezet tegenover het voor de voorkeurde variant die was er dus nu ligt. En dan kom je maar tot een grote teleurstellende uitslag, want de voorkeurvariant die er nu ligt, die wil in feite wil die niemand. Niemand is er gelukkig mee. Ja, het ligt er een keer en nu kunnen ze daar heel slecht afscheid van nemen. Nu hebben ze dus wel besloten om van de aansluiting op de 28 en de spoorlijn, daar is natuurlijk geen enkel probleem. Dat stuk kunnen ze rustig aanleggen. Want dat heeft door de verdere ontwikkelingen van de N36 geen gevolgen. Maar nu hebben ze een woensdag, en ik was op vakantie, dus ik was er persoonlijk niet bij, maar ik heb wel de mededeling gekregen. Hebben ze toch besloten om de onteigeningsprocedure in werking te gaan stellen van de spoorlijn tot aan de Ankemerdijk. En als dat gaat gebeuren, dat ze dat stuk gaan klaarmaken, dan hebben wij de fundamenten onder onze plannen weg. Dan komt er op een gegeven moment, want die N36 die wordt onherroepelijk een keer doorgetrokken. Dus we hebben er 15 jaar over gedaan om van Hardenberg tot aan de N48 te komen. En met 15 jaar dan gaat ook heus de weg wel een keer doorgetrokken worden. Maar dan krijgen wij een probleem met alles waar we daar tegenkomen. Want dan gaan echt de boerderijen eraan. Dan gaat echt de vrijheid van de mensen eraan op een gegeven moment. En we kunnen hem nu nog zo mooi langs de Kamperdwarsweg leggen, langs de schouwsloot leggen en verder gaan we bij de Oefendwarsweg, dan leggen wij hem dus naast een weg neer. Dus dan worden die boeren wel een paar stukken wel een beetje grond kwijt, maar je gaat de boerderij niet doorsnijden en dat is dus heel belangrijk. LTO die ging ook eventjes in de krant vermelden dat er even 10 boerderijen zouden worden doorsneden. Ik heb meneer Janssen Holleboom daarover gebeld. Ik heb hem vanmiddag een pakketje gebracht, hij was niet thuis. Maar nu heb ik dus dat pakketje, die wil ik dus nu een beetje aan het rondbrengen. En ik heb dus, alle fracties van u hebben daar ook een kopie van gekregen. En ik hoop dat u met z'n allen toch een keer tot de beslissing komt. Laten wij nu met z'n allen toch gewoon eens voor het neutrale plan, want het plan Schermkaart is zo neutraal als wat. Dat is echt voor iedereen goed. En meneer Schermkaart wordt er niks beter van. Ik ben een keer voor 6 jaar terug aan begonnen als een vrijwilliger. Iedereen doet dit en de ander doet dat. Ik heb zelfs ook nog een nominatie van gekregen bij ProDemos. Dat was voor democratie en rechtspraak. Daar ben ik vorige week nog weer in Den Haag geweest. Daar was dan ook nog weer een prijs te rekenen. Maar goed, ik mocht niet bij de beste 5 zijn. Maar ja goed, ik denk ook niet dat ze het plan helemaal begrepen hebben daar. Want als ik dan zie wie daarvoor genomineerd waren, noem ik even de 5 van de 50. Ja, ze willekeurig hadden ze de 5 uitgezocht. Ik zei ook, ja, ik zei, jullie blijven voor democratie en rechtspraak. Ik zei, dan moeten jullie ook wel een eerlijk proces gaan voeren. Dan moet je er niet 50 uit gaan zoeken en dat er maar 5 recht hebben om te spreken. Ik zei, dan moet je eerst in de voorronde alle 50 een woord laten doen en dan moet je uit die 50 5 zoeken. Dat is een goede volgorde. Maar goed, het is pas een beginnersfoutje misschien, maar ik weet het ook niet. Maar in elk geval, het gaat erom mensen, het gaat voor de inhoud. En laten wij daar heel serieus over zijn. Want het gaat over de gezondheid, het gaat over milieu, het gaat over natuur, het gaat over leefbaarheid, het gaat over veiligheid, voorrangsfietspad, toerisme, Vechtdal en Aanmerk. Meneer Boerman wil er een aanmerk van maken. Ik zei, meneer Boerman, help mij ermee. Ik heb voor 4 jaar terug al uitgenodigd, is me niet gelukt. Ik heb er nog moeite mee, maar zoals nu lijkt krijg ik toch een gesprek met hem.
Dus, en dan rustig Vechtdal. Toekomst vast. Het plan wat er nu ligt, zit geen enkele toekomst in. Het plan van Scherpenkamp is 100% toekomstvast. En als je de doorstroming bekijkt, nou ja, ik heb gezegd 50% is doorstroming en Scherpenkamp is 100% doorstroming. Want die noordelijke variant wordt namelijk een vierbaansweg. En het is voor Hardenberg ook van levensbelang. Dus ja, het is elke keer nog moeilijk, maar mensen zeggen nu gewoon eens even rond, wij gaan met z'n allen voor het plan Scherpenkamp. Maak daar een blok van, Eendracht maakt macht. Ik moet zeggen, en we zijn er allemaal beter van. Dus ja, ik weet niet hoeveel ik nog heb, maar anders ik... U zit bijna aan uw tijd, meneer Scherpenkamp. Oké, nou, en dan wil ik in elk geval van u vragen. Ga het nou eens even goed bestuderen en ga de mensen in het provinciehuis ook nog eens weer benaderen. Ik wil nog proberen om dit pakket nog op de agenda te krijgen. Dat we daar dus nog een keer een volledige vergadering aan worden gewijd. Maar het zal me misschien wel niet lukken. Maar goed, ik zal in elk geval mijn best doen. En ik wens u er verder allemaal veel succes mee. Want Hardenberg, dat is de ontsluiting van Hardenberg. Is gewoon, de toekomst van Hardenberg ligt gewoon in dit plan. Dat lijkt mij een mooie afsluiting. Dank u wel, meneer Scherpenkamp. Ja. Zijn er vragen voor meneer Scherpenkamp? Meneer Mulder. Ja, dank u wel. Meneer Scherpenkamp die geeft aan van het hele plan ligt weer open. Kunt u mij aangeven waar u dat gelezen hebt? Want ja, ik ben er wel nieuwsgierig naar. Nou ja, omdat wij dus nu nieuwe provinciebestuur hebben. En het oude plan was 260 miljoen is weggestemd door dankzij een motie van de PVV. Is daar 100 miljoen vanaf. Dus het plan ligt gewoon in open, want datgene wat er nu ligt, daar kunnen ze het voor 160 miljoen kunnen ze dat niet klaarmaken. Kijk, dus ik bedoel maar, en daarom zeggen we, nu moeten ze afwegingen gaan maken. Van ja, je kunt wel zeggen, we gaan nu voor 160 miljoen maar wat maken. Maar dat heeft natuurlijk weinig zin, want je moet natuurlijk niet die punten die ik allemaal aangeef, die moet je natuurlijk wel mee gaan nemen. Dus van iedereen, en dan erbij, het is ook gewoon zo, ik heb ook gezegd, hou je een referendum in hierover, dan gaat 95% van de inwoners van Overijssel, die stemt voor dit plan. En dat heb ik ook, dat staat ook in de stukken geschreven, als u als provinciebestuur het niet aandurft om die radicale omslag te maken, laat het dan over in een referendum over aan de inwoners van Overijssel. Ik bedoel, want ja, andere mogelijkheden zijn er gewoon niet op een gegeven moment. En ik heb verschillende raadsleden gesproken. En zei, ja, maar er ligt al zoveel. En nu hoor ik weer, ja, het duurt nog 10 jaar voordat je zo'n nieuw plan. Op het moment zijn we die weg totaal niet nodig. We kunnen rustig 5 jaar wachten. En als het dan dit plan zou worden, nou, dan wil ik u nu nog adviseren, zeg maar, ga dan gewoon 10 jaar wachten. Want een weg die erin ligt, die ga je nooit meer kwijt. Als je nou, net zoals wat je hebt, maar een weg. Als er één ding in keer ligt, dan lig je er. Ik bedoel, en zoals nu ook, als ze dan toch dit niet willen, dan zeg ik van, doe dan helemaal niks. Ga gewoon vanaf de 28 aansluiten, pak de spoorweg en ga de oude weg vasthouden. Ga ook niet door landelijk gebied vanaf de Ankermerdijk naar het spoor toe, want dat is de grootste dwaasheid die er ligt. Op een gegeven moment ga dan gewoon de oude weg vastpakken, maar je nu, dan krijg je de spoor in zicht. Dan kun je zo rechtdoor de nieuwe brug op en dan is het hele probleem opgelost. En laat het dan over aan de volgende generatie. Is daarmee uw vraag beantwoord, meneer Mulder? Nou, ik begrijp gewoon, het is of Scherpenkamp of niks. Dat begrijp ik uit de woorden van meneer Scherpenkamp. Dank u wel. Dank u wel, meneer Scherpenkamp. Nou, ik dank u wel. En ik wens u wel veel succes. Dank u wel. Dan is nu de beurt aan meneer Matthijssen, die namens Raadhuis, Windenergie en de Wieken zal inspreken. Dank u, voorzitter. Hij staat aan, dus we hoeven de knop niet in te doen. Leden van de gemeenteraad, goedenavond. Dank voor de gelegenheid om in te spreken bij deze vergadering. Mijn naam is Dirk-Jan Matthijssen, ik werk bij Raadhuis Windenergie, het is al even aangekondigd. We zijn samen met de Wieken, initiatiefnemer van Windpark de Veen Wieken. Ik spreek in namens het gehele initiatief. Ten eerste hoop ik dat u later in de raadsvergadering besluit de stukken die nu voorliggen vrij te geven voor inspraak. Wij willen graag verder en dan is dit ook een belangrijke stap vooruit. Ik ben blij dat er in de afgelopen tijd een berg werk is verzet en dat nu op basis van het milieueffectrapport gesproken kan worden over de effecten van de te realiseren windmolens. Het raadsvoorstel en alle bijlagen, een heel pak papier, zijn wat ons betreft volledig. Enkele punten wil ik toch graag toelichten. Uit het MER blijkt dat de alternatieven met 10 windmolens goed uitvoerbaar zijn. Tevens komt naar voren dat er slechts een beperkt verschil is tussen het alternatief met de ashoogte van 135 en de ashoogte van 100 meter. Voor de effecten op de omgeving blijkt dat de hinderniveaus vergelijkbaar zijn. Geluid, schaduw en dergelijke. De ecologische effecten van hogere windturbines zijn kleiner
En de zichtbaarheid spreekt voor zich. Van grotere windmolens is ook groter. De systematiek van de plannen, we hebben het hier over het bestemmingsplan, en de vergunningen, leidt ertoe dat wij in het milieueffectrapport van de worst case situatie uit moeten gaan. Worst case is het scenario waarbij men uitgaat van het ergste dat kan plaatsvinden. Bij de ontwikkeling van windmolens ga je dan ook uit van de grootste hinder met betrekking tot afmetingen, geluid, schaduw enzovoort. Dat wil echter niet zeggen dat wij op zoek zijn naar een worst case windmolen om hier te realiseren. De reden dat de worst case windmolens worden onderzocht is omdat je wel omlaag kunt, maar niet omhoog. Dus je kunt niet groter dan onderzocht, maar wel kleiner. Je kunt niet lawaaiiger dan onderzocht, maar wel stiller enzovoort. Uiteindelijk willen wij hier windmolens bouwen die een zo laag mogelijke kostprijs per kilowattuur hebben. Dat is ook wat het Rijk nastreeft met haar subsidiebeleid voor duurzame energie. Hoe goedkoper, hoe beter. Daarbij is het wenselijk dat, zoals nu ook in het voorontwerpplan is opgenomen, een bandbreedte wordt toegepast, zodat de initiatiefnemers bij aanschaf van de windmolen keuzevrijheid behouden. Windmolens zijn typeproducten. Vroegtijdig vastleggen van specifieke maten resulteert in een beperkte of zelfs inefficiënte keuze. De geluidcontour uit de MER is behoorlijk fors. Vanwege de worst case is uitgegaan van een windmolentype dat relatief veel geluid maakt, 111 dBA, als brongeluid. Maar in de MER wordt wel aangetoond dat zelfs bij dit brongeluid aan de wettelijke normen kan worden voldaan. Inclusief maatregelen, dat wel, maar er wordt aan voldaan. We hebben als extra een stillere turbine laten doorrekenen en die is mogelijk zonder maatregelen te treffen. Dus ook hier kun je de bandbreedte vasthouden. We voldoen daarmee aan de wet en dat is altijd wat we zullen doen, voldoen aan de wet. In de wet is echter niet aangegeven hoe hoog een windmolen mag zijn. De hoogte is vooral een beleving. Degenen die mee zijn geweest met de excursie hebben zelf kunnen ervaren dat de hoogte van de windmolen lastig in te schatten is. De hoogte van de windmolen bepaalt voor een belangrijk deel de elektriciteitsproductie. Uit metingen op locatie blijkt dat de gemiddelde windsnelheid op 100 meter 6,9 meter per seconde is. Op ashoogte van 135 meter is het 7,5 meter per seconde. De 10 windmolens gezamenlijk produceren op ashoogte van 135 meter 6,6 miljoen kilowattuur meer dan op ashoogte van 100 meter. Dat is ruim 8%. Oftewel bijna 2000 huishoudens die kunnen worden voorzien van elektriciteit uit het windpark. Een hogere elektriciteitsproductie draagt in grote mate bij aan het behalen van uw doelstelling, zoals vastgelegd in het meerjarenprogramma Duurzaam Hardenberg. Als u besluit een lagere maximale ashoogte vast te willen leggen, zoals 100 meter, zal uw ambitie elders ingevuld moeten worden. Wij vinden het belangrijk om in de plan een optie open te houden om een windmolen met de ashoogte van 135 meter te realiseren. Net als in de afgelopen maanden blijven we ook de komende periode open communiceren met de omgeving. Naast de informatie via papier zijn de nodige brieven al verzonden en ook een nieuwsbrief onlangs, hebben wij ook een informatieavond georganiseerd, met omwonenden gesproken en zeer recent een tweetal excursies gehouden. Binnenkort wordt met enkele plaatselijke belangen gesproken. We hebben begrip voor dat omwonenden op dit moment nog niet over de besteding van middelen uit het windpark willen praten. Dit is geprobeerd door middel van de werkateliers. Maar wij verwachten dat er in het komende jaar wel gelegenheid komt om hierover met elkaar in overleg te gaan. En dan willen we ook de mogelijkheden om financieel in het project te participeren verder uitwerken. Samen met de omwonenden. We zien de terinzagelegging van het voorontwerpbelangstelling voorontwerpplan met belangstelling tegemoet en zijn benieuwd naar reacties. Dank u wel. Dank u wel, meneer Matthijssen. Dan zijn er vragen voor meneer Matthijssen, meneer Mulder, mevrouw Juling, meneer Van der Valk, meneer Bak. Ik begin bij meneer Bak. Dank u wel, voorzitter.
Ik wil vragen aan de initiatiefnemer of hij ook kennis heeft genomen van het GGD-rapport, het voorlopige rapport of voorlopige conclusies op 18 september jongstleden. Ja, dat heb ik, althans globaal, want ik ben een heel lang weekend weg geweest. Maar ik heb het vandaag kunnen lezen en daar gaan we mee aan de slag. Ik denk dat er een vervolggesprek komt met de GGD om te kijken hoe we dit in het plan mee kunnen nemen, naar ieders tevredenheid. Dus u staat ook open voor de suggesties die daar gedaan worden? We moeten erover praten, want het is mij nog niet eerder gebeurd dat ik bijvoorbeeld de isolatiewaarde van een gevel moet vaststellen in een gebied. Dus ik weet niet of dat gebruikelijk is en of dat überhaupt kan. Maar we kunnen natuurlijk altijd, wat ik zeg, met de GGD in overleg hoe we dat kunnen organiseren. Dank u wel. Mevrouw Jurink. Ja, voorzitter. Er wordt gesteld dan de laag mogelijkste kostprijs per kilowattuur. Ja, prijskwaliteit is natuurlijk heel belangrijk. Maar stel dat een wat stillere windturbine niet zo eens zo heel veel duurder is. Blijft dat dan nog steeds staande? Dat altijd de laagste kostprijs gekozen wordt? Want wij pleiten natuurlijk ook voor een zo stil mogelijke turbine. Snap ik. Ja, zeker. Ja. Ik ook trouwens hoor, maar ik moet het natuurlijk bij mijn directie uit kunnen leggen. Ik denk dat dat een serieuze afweging is in het vervolg van het traject, hoe we daarmee om zouden moeten gaan. Je kunt zelfs met die, sorry voor de woorden, maar met die lawaaibak kun je aan de regels voldoen. Maar die willen we absoluut niet, dat weet ik nu wel zeker. En ik weet, degene die met de excursie mee zijn geweest, weet ook dat er gewoon op dit moment de nodige innovatie plaatsvindt op het gebied van geluid van windturbines. Ik hoop dat die pieper ook nog eens uitgaat. Maar. Dus dat is ook eigenlijk ook de bedoeling om nu geen type windturbine vast te leggen, maar op een later moment gewoon een turbine te kunnen kiezen die wellicht en een lage kostprijs heeft en stil is. Dank u wel. Meneer Van der Valk. Ja, u haalde al even aan het landschapsplan en dergelijke. Daar bent u bereid om ook een bijdrage te leveren voor de omgeving. Ik heb gelezen dat er ergens ook een bedrag is afgesproken per kilowattuur. Daarnaast ook die participatie. Of zit dat daarin, zeg maar? Nee, er is een overeenkomst afgesloten met de gemeente. In die overeenkomst staat een bedrag wat wij vanuit de exploitatie van het windpark geven aan de ontwikkeling van de kwaliteit van het landschap. En daarnaast is opgenomen dat wij een deel van de investeringssom van het windpark moeten aanbieden voor participatie. Oh. Dus dat is beide. Oké, dan had ik nog een vervolgvraagje in dat kader. Van u zei, ja, de omgeving is nu nog niet zo enthousiast. Ik kan me er ook iets bij voorstellen. Die willen eerst wel weten of het doorgaat of niet. Maar ik kan me ook voorstellen dat voor bepaalde dingen die je in het gebied zou kunnen doen, zou je heel logisch kunnen combineren. Ik zit bijvoorbeeld te denken, als je allemaal kabels moet gaan leggen naar windmolens, zou je ook een stukje glasvezel mee kunnen nemen. Want die discussie hebben we ook lopen. Dat soort dingen. Dus zit u daar ook aan te denken? Nou, sterker nog, ik ben laatst gebeld door Enexis. Dat is degene die de windturbines moeten ontsluiten, hè, elektrisch. En die hadden van de provincie gehoord dat ze ook mee moeten nemen dat er een glasvezelkabel in het traject wordt meegenomen. Dus, en hij moest wel uitzoeken wat de kosten zijn en dergelijke. Maar die vraag is, die leeft al en dat wordt al meegenomen. Ja. Oké, dank u wel. Dank u wel. Meneer Mulder. Ja, de eerste vraag is door mevrouw Juling gesteld. Dat ging met name ook over het lawaai van de worst case scenario. Maar regelmatig lees ik over dat er niet voldaan wordt met betrekking tot de afstand richting woningen van derden. Kunt u aangeven wat de afstand is van de dichtstbijzijnde molen bij één ten opzichte van de woning? Ja, dat is 430 meter. Dat is van turbine 3, ten opzichte van woning aan de verlengde 16e wijk 1. 430 meter is dat. Naar aanleiding van de excursie heb ik dat nog even nagegaan, want ik hoorde ook geluiden van onder de 400 meter. Maar dat komt door al die varianten die in het MER zijn meegenomen, ook die variant met 16 turbines, en dan staan ze inderdaad bij mensen in de achtertuin.
Er wordt niet expliciet benoemd in het voorstel of waar dan ook dat het vier keer de ashoogte is, dan wel de afstand van tot de eerste dichtbijzijnde woning van derde. Er wordt in het hele voorstel niet nergens over genoemd, maar er worden wel afstanden gegeven met betrekking tot geluid en al die dingen meer. En ook wanneer er nog uitgegaan wordt van 16 windmolens in dat gebied. Mensen, zo heb ik het bekeken, maar ik kon nergens vinden van de afstand tot de dichtstbijzijnde woning, wanneer we uitgaan van alternatief 1 en alternatief 5. Ik hoop niet, en daarom heb ik dat nog expliciet nagevraagd, want die lijst die erin staat is nogal onoverzichtelijk wat dat betreft. Ja. Dat was ook de conclusie van het bureau. Overigens vier keer de ashoogte ten opzichte van een woning, van dat is oude regelgeving, die bestaat niet meer. Maar het wordt nog wel als vuistregel genoemd. Nou ja, ik heb het gelezen in ieder geval op vragen in de Tweede Kamer dat er gerekend wordt van 400 tot 600 meter. Oké, dank u wel. Dank u wel. Mevrouw Van den Hoek. Dank u wel. Een kort vraagje. Het lijken wat indianenverhalen te zijn. Het gaat over plantschaderegeling. En er gaan geluiden dat er een vast bedrag zou zijn die van tevoren is vastgesteld. En dat willekeurig, ongeacht wie dat planschade in gaat dienen, dat bedrag verdeeld moet gaan worden. Klopt dat? Nee. Wij hebben zelf als initiatiefnemers een bureau laten berekenen wat ongeveer de planschade zou kunnen zijn. Ik bedoel, je zou niet aan zo'n project beginnen als je tegen 3, 4 miljoen planschade aan zou lopen. Dat bedrag is ook meegenomen in de overeenkomst die we hebben met de provincie en de gemeente. Daar moeten wij straks ook een bankgarantie voor afgeven. Op het moment dat dit plan door de gemeenteraad hier is vastgesteld, kan iemand die meent recht hebben op planschade een claim daartoe indienen. Dan wordt het door de onafhankelijke commissie, de gemeente wijst een onafhankelijke commissie aan of een bureau aan, die gaat dan beoordelen op dat feitelijk verzoek wat planschade is. De gemeente, het college neemt daarover een besluit. En als het besluit wordt genomen, dat staat in de overeenkomst, dan moeten wij als initiatiefnemer die planschade betalen. Maar dat kan dus heel erg afhangen van de mate van geluid op die woning, de mate van schaduw op de woning, zicht vanuit de woning op de windmolens. Dus met andere woorden, het bedrag van 150.000 euro waarover gesproken wordt, dat het bedrag zou zijn wat in zijn totaliteit beschikbaar zou zijn. Planschade. Dat klopt, uit de planschade risicoanalyse die wij hebben laten maken, komt een bedrag van 150, ik weet het niet meer exact, maar rond 150.000 euro als mogelijke totaalkosten voor planschade. En stel dat dat nou drievoudig zou zijn, wat gebeurt er dan? Dan baal ik verschrikkelijk. Nou ja, piezen mensen dan naast de pot in die zin? Nee, want het voelt alsof het vast ligt voor de mensen namelijk. Oké, nee. Wij moeten voldoen aan de wet. En artikel 49 van de WRO zegt dat je planschade moet betalen als je een plan vaststelt wat leidt tot schade. Wij hebben met de gemeente afgesproken dat wij de planschade voor rekening nemen. Lijkt me ook logisch bij zo'n initiatief. Dus dan zijn de kosten voor ons en dan moet het harder gaan waaien. Ja. Dank u wel, meneer Matthijssen. Dat waren de vragen volgens mij. Meneer Ringeling, zou ik willen vragen. Zo, dames en heren, nu een ander geluid. Ik heb vanavond 4 punten. Het eerste punt is draagvlak. We hebben allemaal besloten dat draagvlak belangrijk is. De politiek heeft dat ook een aantal malen gezegd. En toch is er nog nooit een draagvlakonderzoek uitgevoerd. Wat zou daar nou toch de reden van kunnen zijn, vraag ik mij af. Een antwoord heb ik niet. Dat was punt 1. Punt 2. Afstand. In België wordt een afstand van minstens 800 meter aangehouden tot bebouwing. In Duitsland is dat zelfs 900 meter. En in Denemarken meer dan een kilometer. Dat is niet voor niks. Dat is niet voor niks, dames en heren. De afstanden van de geplande windturbines tot onze woningen zijn veel te gering. U heeft het net gehoord, dichtstbijzijnde op 430 meter. Dat was punt 2. Punt 3, geluid.
Nederland is het enige land dat een gemiddelde geluidsbelasting op jaarbasis hanteert. Die LDEN-norm die is boterzacht. Die biedt geen enkele garantie tegen geluidsoverlast. Dat weet u. Dat hebben we al een aantal keren aan u duidelijk proberen te maken. In de omringende landen gelden harde grenswaarden die nooit mogen worden overschreden. Wij wonen in een geluidsarm gebied. De Raad van State heeft ruimte geschapen voor maatwerk. U kunt strengere, gemaximeerde normen stellen aan het geluid. Maar bij een vorige gelegenheid hier in de Raad merkte ik dat daar heel weinig animo voor was. Mijn vraag is dus, waarom niet? Doe eens wat voor ons. Dat was punt 3. Punt 4, geen titel. U wordt gevraagd in te stemmen met het ter inzage leggen van MER en bestemmingsplan. En als u nu zegt, nou dat ziet er gelikt uit hoor, een indrukwekkend stukje werk. We leggen het lekker ter inzage, kunnen de burgers daarna inspreken en kunnen ze hun zienswijze indienen, passen we nog een paar puntjes aan, zijn we mooi klaar, is de procedure prima geregeld. Als u dat zou zeggen, dan bent u wel heel erg vrijblijvend bezig. In de tijd werd gezegd, we wachten eerst het MER af. Want als dat er is, dan kunnen we verder kijken, dan kunnen we ons baseren op wat daar staat en dan kunnen we beslissingen nemen. En de wethouder heeft u toen zelfs aangeraden om alle opties open te houden. Nee, niet praten over maximaal 100 meter hoog. Eerst eens kijken wat er in het MER komt te staan. Wel nu, het resultaat is er. Honderden pagina's die zonder blikken of blozen maar naar één conclusie zijn toegeschreven. Dames en heren, zo'n windpark past niet in het gebied. Het past er letterlijk niet in qua ruimtebeslag. En figuurlijk past het er al helemaal niet in vanwege alle overlast die gaat opleveren. Ik verzoek u dus met klem om niet in te stemmen met het raadsvoorstel. Dank u wel, meneer Ringeling. Zijn er vragen voor meneer Ringeling, meneer Bak? Meneer Bak als enige. Niemand vergeten? Meneer Bak. Dank u wel, voorzitter. Ik hoorde een aantal dingen zeggen. Laatst noemt u ook even overlast. Wilt u dat voor mij eens wat meer duiden? Dat is deel 1 van mijn vraag. Want volgens mij alleen overlast, ja, dan kan ik nog niet helder krijgen wat dat nu inhoudt. U noemt ook geluid. U gaat in op geluidsnormen. Kunt u daar eens wat meer specifieker in zijn waar u zorg legt? Behalve dan dat er in het plan wellicht vandaan wordt aan de geluidsnormen. Maar u heeft gelijk toch een zorg en kunt u duidelijk maken waar u nu precies ligt. Ja, nou de overlast is natuurlijk niet alleen het geluid, het is ook de slagschaduw. Het is ook de waardevermindering van woningen. En zo zijn er nogal dingen op te noemen. Het gebrek aan plezier om buiten te zijn bijvoorbeeld. Als je voortdurend 24 uur per dag de hele week lang gezoem om je heen hoort. Dat is niet echt prettig. Maar die geluidsnormen, dat is het grootste punt natuurlijk. De geluidsnorm van L47-DEN betekent dat er altijd moet worden voldaan aan een gemiddelde norm over een jaar heen gerekend. En is er voor de nacht een lagere norm opgesteld. En daar moeten dan wel dB's bijgeteld worden. Maar uiteindelijk betekent het dat je een gemiddelde norm hebt van 47 dB. Dat lijkt niet hard, maar het is wel hard. Want het betekent dat die dingen soms ook stilstaan. En soms draaien ze maar een klein beetje. Dus dan heb je veel minder geluid en veel minder overlast. Dus op het moment dat het wel hard waait, en met name 's nachts is dat het geval, dan heb je een heleboel lawaai. Want je kan nooit aan 47 dB gemiddeld komen als ze soms ook maar 0 dB opleveren. En als u kijkt in het MER, dan ziet u ergens aan het einde, ik meen dat het rond pagina 195 is, dat de gemiddelde geluidsbelasting in de woningen die daar als pijlwoningen worden genoemd, nu ongeveer rond de 40 dB ligt. En na implementatie van het windpark komt dat uit op ongeveer 55 dB. Dat is 15 dB verschil. En 15 dB verschil betekent, elke 3 dB is bijna een verdubbeling, hè, van het geluidsniveau. Dus dat betekent 2 tot de 5 is 32 keer zo hard. Dat heb ik ook kunnen lezen. Volgens mij hebt u daar ook onze mail over gestuurd. Of in ieder geval een van de andere omwonenden. Maar mij gaat het echt even om, van waar zit uw zorg nu? Want u geeft aan dat in uw optiek het geluid de grens overschrijdt. Even los van of dat nu wel of niet zo is. Maar het gaat mij echt even om, waar zit uw zorg? Want die heb ik niet helder. Nou, mijn zorgen zitten in het gebrek aan mogelijkheden om de woning bijvoorbeeld stiller te krijgen. Hè? Mijn probleem ligt in het feit dat je door 's nachts veel herrie te produceren misschien niet in slaap kunt komen. Mijn zorg ligt in de vermindering van de waarde van de woning. Er staan talloze woningen te koop in het gebied. En die staan echt lang te koop.
Daar hebben mensen hun vraagprijzen met enorme bedragen verlaagd. Ik kan niet zeggen of dat alleen maar aan de windturbines ligt, want de tijd speelt ook natuurlijk een rol. Het is op dit moment zo dat mensen ook vaak hun prijs moeten verlagen, omdat ze anders ook niet kunnen verkopen. Maar het is ongetwijfeld zo dat de prijzen van de woningen die dan wel verkocht zouden worden, als ze al verkocht worden, een heel stuk lager liggen dan wat de mensen op dit moment vinden dat die woningen waard zijn. Dank u wel, meneer Ringeling. Dan wil ik vragen of meneer Koopman naar voren wil komen namens Stichting Boldor. Geachte leden van de gemeenteraad, geacht college, geachte overige toehoorders. Mijn naam is Martin Koopman. Ik spreek tot u namens Stichting Boldor. Voor u ligt een zeer omvangrijk MER. Alles bij elkaar opgeteld. Het rapport, bijlagen en bijlagen van bijlagen, 670 pagina's. En dan komt er nog het raadsvoorstel en bestemmingsplan bij. Flink wat leesvoer. De vraag die nu voor ligt is simpel. Kan het MER in deze vorm worden vrijgegeven voor inspraak? U weet dat wij geen voorstander zijn van plaatsing van turbines in dit gebied. Het gebied is eenvoudigweg te klein voor een dergelijke grootschalige opstelling. Plaatsing zou leiden tot onverantwoord lijden van direct omwonenden. De hele zoeklocatie is niet geschikt. Maar wij weten ook dat uw raad heeft besloten om in principe medewerking te verlenen aan het realiseren van een windpark. Wij vinden dat de besluitvorming daarover wel moet geschieden op basis van eerlijke, volledige en heldere stukken. De vraag of nu moet worden overgegaan tot vrijgave van die stukken moet daarom worden beantwoord met een helder nee. Deze stukken zijn in de huidige vorm ronduit misleidend en versluierend. Moet alles over? Nee. Met een beperkte aanvulling van de gegevens en het herstel van wat fouten kan een pakket ontstaan dat wel een eerlijke en heldere beoordeling mogelijk maakt. Wat zijn dan die fouten en omissies? Ik noem er slechts enkele. De wethouder schrijft in het raadsvoorstel dat in alle onderzoeken is gerekend met een leverbare turbine die in haar klasse het meeste geluid maakt. Dat is onjuist. Bij berekeningen over energieopbrengst is steeds gekozen voor turbines die het meest produceren. Behalve dan, toevallig, bij het alternatief 4, dat daardoor ongunstiger lijkt uit te komen. Dat is geen eerlijke behandeling van dit door de omwonenden ingebrachte alternatief, dat zo ten onrechte afvalt. In de samenvatting van de MER staat, ik citeer, alternatief 1 heeft wel een veel hogere opbrengst, energieopbrengst dan alternatief 5. Goed voor een elektriciteitsverbruik van ruim 6.500 huishoudens. De net is aangegeven door meneer Matthijssen dat het eigenlijk om een heel ander aantal gaat. Namelijk om 1.867 huishoudens. Die 6.500 komt uit de tabel voor de energieproductie. En het verschil blijkt dan te zijn tussen alternatief 1 en alternatief 5, 6.535 megawattuur, maar niet huishoudens. Eerder genoemde productiecijfers werden ook gebruikt om de omvang van de verwachte energieproductie voor het gehele plan te duiden. Het zijn echter productiecijfers die nooit gerealiseerd kunnen worden zonder de wet te overtreden. Het gaat namelijk om productie zonder mitigerende maatregelen. Terwijl de betreffende machine, een Siemens, ertoe leidt dat die mitigerende maatregelen wel noodzakelijk zijn. De Siemens is namelijk een van de ergere lawaaischoppers. Productiecijfers na mitigatie staan niet in de MER.
De bovenwettelijke productiecijfers worden ook door de wethouder gebruikt in zijn raadsvoorstel. Terwijl, volgens mij, de wethouder zich toch ook aan de wet moet houden. Geluidsproductie boven de wettelijke toegestane norm kan worden ingedampt door mitigerende maatregelen. Bijvoorbeeld het hele windpark voor 20% of 24% van de tijd stilleggen. Een andere maatregel is een keuze van een minder lawaaierig type turbine. Voor één zo'n turbine zijn geluidscijfers zelfs in de MER opgenomen. Zij het weggemoffeld in een bijlage van een bijlage. Daar vinden we dat slechts 7 van de onderzochte 30 woningen worden blootgesteld aan LDEN 47. Dus net binnen de wettelijke norm. Geen mitigatie nodig. Deze inwoning wordt in de MER dan ook omschreven als de best case. En door de wethouder omschreven als de windturbine waarvoor waarschijnlijk zal worden gekozen. In dezelfde bijlage zien we ook waar die gunstige cijfers vandaan komen. De bronsterkte bedraagt 103,3 dB. Elders in het MER en in rapporten van de producent, echter, wordt dezelfde machine een bronsterkte van 106,2 dB toegeschreven. Het verschil van 3 dB is geen kleinigheid. Als u bedenkt dat op de logaritmische schaal dat staat voor een verdubbeling van het geluid. Als de berekeningen met een bronsterkte van 103 dB leiden tot een grensgeval, dan zal berekening met 106 dB onherroepelijk leiden tot overschrijding. De zogenaamde stille turbine wordt in de samenvatting benoemd als de Enercon E101E2. Die benaming staat echter volgens de producent Enercon voor een turbine met een vermogen van 3,5 megawatt in plaats van 3 megawatt. Dat zou voor het hele windpark uitkomen op 35 megawatt. En dat is een welkome aanvulling gezien de doelstelling van de provincie en gemeente. Maar meld die dan ook. Veel meer bevreemdende punten zijn in het MER te vinden. Maar geven gezien de beperkte tijd wil ik het bij deze summieren opsomming laten. De rest volgt wel in latere ronden. Hoe nu verder? Een aantal fouten wegnemen en enkele aanvullende berekeningen presenteren. Namelijk berekeningen waarbij het effect van geluid, slagschaduw en energieopbrengst steeds worden gepresenteerd voor één en dezelfde turbine na eventuele noodzakelijke mitigatie. Doe die aanvullingen bijvoorbeeld voor de alternatieven 1 en 5 met de Enercon E101 3 megawatt, OM2, de Operating Method 2. En voor alternatief 4 met de Enercon E82 E2 2,3 megawatt. Dat zijn de stilste machines uit de tabel van het huidige rapport. En, als dat relevant zou zijn, kan ook nog het geheel worden toegevoegd voor de E101E2, die benoemd wordt in de samenvatting. De toevoegingen hoeven niet veel tijd te kosten, zodat deze verbeteringen niet hoeven te leiden tot langdurig uitstel in de besluitvorming. Het blijft dan natuurlijk mogelijk dat de initiatiefnemers uiteindelijk kiezen voor nog een ander type. Dat bijvoorbeeld nog milieuvriendelijker of nog rendabeler is. Mits deugdelijk onderbouwd. Uw raad en de burgers hebben recht op niet misleidende, niet versluierende, eerlijke informatie. Dank voor uw aandacht. Dank u wel, meneer Koopman. Zijn er vragen voor meneer Koopman, meneer Rodermond? Dank u wel, voorzitter.
Ik heb in feite twee vragen aan meneer Koopman. Eerste vraag is, mochten wij die toevoegingen doen zoals u die voorstelt in de MER, wordt u dan een gelukkiger mens? Dat is vraag 1. En vraag 2 is, u heeft het over onverantwoord lijden. Ik neem aan met een lange ei. Kunt u daar wat dieper op ingaan? Dat is even een serieuze vraag aan u als woordvoerder van Woldoor. Kunt u een beschrijving geven van dat lijden waar u dan op doelt? De eerste vraag. Word ik een gelukkiger mens? Dat hoop ik in ieder geval. Maar ik denk dat veel belangrijker is dat de burgers van Hardenberg en uw gemeenteraad een compleet pakket kunnen voorgelegd krijgen waarop een eerlijke beslissing mogelijk is. Het huidige pakket heb ik geprobeerd aan te geven aan u, voldoet niet daaraan. Ik word er wel vrolijker van als we wel een eerlijk pakket zouden behandelen. Het lijden. We hebben er straks, de vorige spreker had het daar ook over. En hij is een van degenen die direct betrokken is, want hij woont vlak naast de turbines. Heeft aangegeven wat dat lijden zoal inhoudt. Maar wij vinden, zeg maar, naast de waardevermindering, naast de slagschaduw, daar zijn tal van mogelijkheden voor, blijft altijd wel een stuk slagschaduw over. Wij vinden het belangrijkste de mogelijke gezondheidsgevolgen van het geluid. Wij streven dus naar zo min mogelijk geluid. Dat hoorde ik dus straks mevrouw Juling ook al zeggen. En dat kan niet goed beoordeeld worden uit het huidige pakket wat er ligt. Er ligt gigantisch veel, maar dat stukje wat nou juist de beoordeling mogelijk zou maken, dat is waarschijnlijk wel aanwezig, maar staat toevallig nog niet in het rapport. Het kan op heel korte termijn toegevoegd worden, is mijn inschatting. En dat zou ik er graag bij zien. Want dan kunnen we beoordelen met elkaar. Mag ik hier nog een verduidelijkende vraag aan de heer Koopman stellen? U hebt een van de vorige insprekers, de heer Matthijssen, gehoord. Dat die zei van, ja, we hebben een soort met worst case benadering gehanteerd. En we zullen straks altijd kijken of het niet beter kan. Past dat niet in uw filosofie, om het zo maar te zeggen? Zeker. Zeg maar, ik was zeer verheugd over die mededeling. Meneer Matthijssen maakte toen ter plekke ook een fout goed hier in deze setting. Waarbij hij het had over het aantal huishoudens wat getroffen zou zijn. Maar in de stukken zoals die zeg maar, straks naar de burgers gaan, staan nog wel steeds die, ja, erg versluierende fout. Die zou er makkelijk uitgehaald kunnen worden. Het verhaal van de worst case, dat heeft meneer Matthijssen ook al uitgelegd, verplichte stof. Natuurlijk, zeg maar, kan met een stillere machine minder geluid geproduceerd worden. En dat zou bijzonder op prijs stellen. Maar die cijfers, juist voor die stillere machine, ontbreken in het rapport. Althans, helemaal achterin staat er iets gegeven over de... Maar voorzitter, maar dat is inherent aan een worst case benadering. Dat je... Nee, ja. De vraag is alleen of die worst case zodanig gemitigeerd kan worden dat uiteindelijk een plan voorligt wat wel zeg maar acceptabel is. Dat kan, hè, middels stopzetting van 20% van de tijd. Maar
een beoordeling, een eerlijke beoordeling van uw raad en van en door de burgers is slechts mogelijk als over de turbine die gekozen wordt of die aangeboden wordt in het MER, als dat over dezelfde eenheden gaat. Nu zeg maar worden berekeningen gemaakt waar het geluid of andere hinder betreft voor de worst case. Wordt de productie door de meest producerende turbine geleverd, behalve dan in dat alternatief 4. Maar dat die twee verschillende berekeningen leiden tot hele vreemde situaties in het rapport. Zo zelfs dat in sommige tabellen, ik weet niet precies meer welke tabel dat is, maar ik kan hem voor u opzoeken. In sommige tabellen wordt de hinder door de Vestas, de meest lawaaiige turbine, gedeeld door de productie van een Siemens turbine. En dat zijn natuurlijk uitsluitend nuttige informaties als we besluiten om op iedere mast twee turbines te plaatsen. Eentje voor de maximale energieproductie en eentje voor het maximaal geluid. Dat is vast niet de bedoeling. Ik denk dat uw punt duidelijk is, meneer Koop. Tenminste, ik begrijp wat u bedoelt. Is het voor u ook duidelijk, meneer Van der Valk? Ja, het is een hele mooie uitleg van een worst case benadering, denk ik. Volgens mij waren dat de vragen. Dan dank ik u hartelijk. Dan gaan we verder met punt 4 van de agenda. Dat is het raadsvoorstel aangaande project Windpark de Veenweekend. Wie kan ik daarover het woord geven? Mevrouw Jurlink, meneer Rodemond, meneer Bak, meneer Mulder. Niemand van het CDA. Dan begin ik bij mevrouw Jurlink. Ja, voorzitter. Bekend onderwerpen op deze raadsagenda met veel bekende gezichten in de zaal. Zowel initiatiefnemers als mensen die niet zo gelukkig zijn met de komst van windturbines in het Delingsvaart Zuid. Het is een lang traject. Onze fractie heeft daar ook al heel vaak uitvoerig met elkaar over gesproken en op verschillende, ja, met verschillende gremia, zoals dat dan mooi in ambtelijke taal heet, en met verschillende mensen. Uiteindelijk zijn we ooit tot de conclusie gekomen dat we kunnen eigenlijk niet zonder windenergie om ooit onze doelstelling te behalen. Dat is schone energie produceren, geen CO2-uitstoot en onze fossiele brandstof, ja, onze fossiele brandstofbronnen raken op. Nou, we lazen vandaag toevallig in de krant Greenpeace zegt in 2050 hebben wij die helemaal niet meer nodig. Nou, er zijn, is dat optimistisch of niet? Ik weet het niet. Misschien maak ik dan mee dan als 96-jarige. Maar goed, dat durf ik niet te zeggen. Ik hoop dat we ooit fossiele brandstoffen niet meer nodig zijn. En dat er een betere toekomst is voor onze kinderen of kleinkinderen. Maar ook dat de afhankelijkheid daarvan, zowel van olie als gas en economische afhankelijkheid van die landen ook niet meer nodig hebben. De Partij van de Arbeid-fractie is er altijd helder in geweest van wij kiezen wel voor windenergie. We begrijpen dat het produceren van windenergie niet altijd mooi is om te zien. Er zijn mensen die zeggen van ik vind het wel mooi, ik vind turbines wel mooi in het landschap, industriële vorm, ik vind het niet mooi. Maar ik begrijp wel dat je soms toch keuzes moet maken die je ook niet mooi vindt. We hebben altijd gezegd voor gezondheid, hè, dat is altijd een belangrijk onderdeel geweest van de gezondheid van omwonenden. En in de MER wordt dat onderbouwd van dat er op dit moment geen voldoende wetenschappelijk bewijs is om te zeggen dat windturbines slecht voor de gezondheid zijn. Kan de beleving zijn, kan de hinder zijn, maar ik hoor net collega Erik Bak vertellen over een GGD-rapport dat 18 september is uitgekomen. Ik ken het niet, ik weet het niet. En wellicht zou de wethouder daar nog iets van kunnen zeggen of dat wel of niet er is.
Dan de keuzevrijheid binnen de MER. Daar heb ik me toch eigenlijk wel wat over verbaasd. Hè? Je kan van 99 meter tot 135. Die mogelijkheden, hè? Die hoogtes zijn verschillend. Maar ook de keuzevrijheid in het aanschaf van turbines. Hè? Kiezen we voor de worst case scenario? Nou, ik hoorde de initiatiefnemer al zeggen, daar kiezen we niet voor. Maar we kiezen voor zo'n laag mogelijke kostprijs met zo'n hoog mogelijk rendement. Ja. Ik zou wel graag van de wethouder willen horen van waarom dat nou juist niet wordt meegenomen. Of dat op een ander tijdstip dan nog wordt meegenomen. Ik vind, je moet dan ook wat extra doen aan in ieder geval zo'n zo stil mogelijke turbine. En ja, meneer Koopman refereerde daar ook aan in dat het niet in de MER was meegenomen. En mijn vraag is dan ook van waarom is dit niet meegenomen? Zijn er onderzoeken en zijn die wellicht eenvoudig nog toe te voegen? Dan hebben we nog een vraag over hoogte en verlichting. Die obstakelverlichting. Nou, dat vinden ook heel veel mensen toch geen mooi gezicht. Een lichtvervuiling als het daar echt heel donker is. De rode flikkerende lampjes. Is het nodig als je een turbine zou kiezen van 99 meter met de wiekhoogte? Komt die net onder de 150 meter? Is het dan nog nodig om daar obstakelverlichting op toe te passen? Dat zijn voorlopig onze vragen die wij stellen. Dank u wel, mevrouw Juurlink. Meneer Mulder? Ja, dank u wel. Nou, datgene wat mevrouw Juurlink als inleiding gaf, dat onderschrijven wij. De fossiele brandstof is een keer op en al de andere dingen zoals zij dat aangaf. Het GGD-rapport was met name in de notitie rijkwijde en detailniveau. Dat we juist vroegen om een gezondheidsrapport van de GGD. Maar de GGD legt er toch weer neer bij het RIVM. En dat vinden we jammer. Een vraag aan de wethouder is, en die kan u misschien niet beantwoorden, maar in hoeverre is de GGD nou zelf bij machten om onderzoek te doen naar de gezondheidsperikelen rond de windmolens? En dan de vraag is, er wordt nu een bepaalde lengte aangegeven, een range tussen 99 en 135 meter qua asenhoogte, qua turbines. Is het gebruikelijk dat er in zulke soort ontwerpbestemmingsplannen deze ruimte geboden wordt? Ik heb daar geen idee bij, maar het lijkt mij wel een beetje vreemd dat je zoveel ruimte biedt in zo'n ontwerpbestemmingsplan. Voorontwerp bestemmingsplan. En dan, ja, wat besluiten wij nu eigenlijk? Eigenlijk zeggen we alleen maar, we nemen kennis van en we leggen ze het voorontwerp, die geven we vrij voor. In hoeverre komt dit verder straks nog weer terug? Hè? De MER, gaat de MER-commissie nu het voorontwerpplan toetsen aan de MER? Daar zou ik ook wel graag een antwoord op willen hebben van de wethouder. Zover, dank u wel. Dank u wel, meneer Mulder. Mevrouw Van den Hoek. Dank u wel. Wij zijn GroenLinks, dus dat ik hoef niet uit te leggen dat wij natuurlijk altijd zijn voor allerlei vormen van schone energie. En het liefst het plussen van schone energie. Maar hier ligt wel een stuk waar, als ik het goed begrepen heb, feitelijk gaat om dat wij goedkeuring geven aan de ter inzage legging. En dat de feitelijke besluitvorming hierover, de verwachting is dat het volgend jaar omstreeks deze tijd gaat plaatsvinden. Dus GroenLinks is voornemens om de gesprekken die in de provincie hierover ook gaan plaatsvinden, zodat de besluitvorming gelijk loopt voor wat Omme betreft en wat Hardenberg betreft, om die af te wachten voordat we in zullen stemmen of niet. Wat wij wel hopen is dat helderheid naar omwonenden en hoe dat inderdaad werkelijk zit met die planschade, dat daar geruststelling voor komt. Ik hoop dat de wethouder daar een stukje in mee wil faciliteren. En ook wat meer duidelijkheid wil geven over vraagstukken die er zijn vanuit omwonenden, over het financieel rendement wat het bedrijf zou halen bij een hoger of een lagere ashoogte. Want die vind ik niet terug. En ik kan me voorstellen dat daardoor de beleving dat het over de ruggen van inwoners meer geld verdiend wordt dan dat het terugkomt, wat meer gevoed wordt. Dat was het. Dank u wel.
Meneer Bak. Dank u, voorzitter. Enige tijd geleden heb ik hier in de Raad een betoog gehouden om over te gaan op andere vormen van alternatieve energie, dat ik daar meer kansen zag dan voor windmolens. Dus ik heb ook aangegeven dat in de tijdsgeest wij als VVD wat anders tegen dit onderwerp aankijken dan dat we dat jaren geleden deden. Maar ook wij hebben aangezegd, en als je A zegt, moet je B zeggen. Maar als je B zegt, moet je wel volledig helderheid hebben. En we hebben nog een aantal vragen daarover. En dat betreft met name de gezondheid. Ik refereerde zojuist ook al even aan het GGD-rapport van 18 september jongstleden. Mijn vraag is of de wethouder ook kennis heeft genomen van dat rapport. En meer inhoudelijk wil ik ook graag weten hoe hij aankijkt tegen het geluid op de gevel. En hoe de wethouder aankijkt tegen het nemen van mitigerende maatregelen op die gevel. Als dat zou kunnen leiden tot minder gevolgen voor de omwoners. Even aannemende, want ik praat even over het laagfrequent geluid, dat er een twijfel over bestaat of daar negatieve gevolgen zijn voor de omwonenden. Want dat is voor ons van essentieel belang. En dat is ook eigenlijk maar één punt, dat is de gezondheid van de omwoners. Want daar zit de zorg. En die zorg die zien wij graag weggenomen. En wellicht dat daar wat nader onderzoek aan gedaan kan worden, dan wel dat daar mitigerende maatregelen genomen kunnen worden. Dus ik wil daar graag een reactie op van de wethouder. Dank u wel. Meneer Rodermond. Dank u wel, voorzitter. Ik las min of meer toevallig vandaag een advies van hoogleraar Jan Rotmans, die een artikel heeft gepubliceerd. Dat gaat over de energiewende in Duitsland, waarin advies 1 is: betrek burgers. Nu bekruipt mij wel een beetje het gevoel, omdat we al behoorlijk lang met dit onderwerp bezig zijn hier in Harderberg. In hoeverre wij nu deze burgers willen betrekken. Dat leidt ook tot de vraag wat nu de intentie is van dit raadsvoorstel. We hebben er al een paar keer aan gerefereerd in deze raad nu. We vragen inderdaad, of aan ons wordt de vraag gesteld, neem kennis van de MER en het ontwerp en leg dit ter inzage. Nou ja, dat lijkt me niet zo'n heel erg moeilijke vraag, maar er zit natuurlijk ook een vraag achter. En die vraag daarachter lijkt mij te zijn, en daar wil ik graag even van de wethouder dan een antwoord op, dat wij min of meer akkoord zijn met de inhoud van beide stukken. En als dat het geval is, dan hebben we inderdaad nog wel een robbertje te vechten wat dat betreft. Het raadsvoorstel staat, vond ik zelf althans, een drogredenatie. 1 windmolen is 12 voetbalvelden aan zonnepanelen. Wil ik toch eventjes de vraag stellen, ook al klinkt die wat flauw, hoeveel potentiële capaciteit hebben wij in Harderberg aan bijvoorbeeld daken in het buitengebied, zodat wij het zonder die windmolens zouden kunnen doen? Dat is even een inschatting die ik graag wil doen. De innovatie, de heer Bak refereerde eigenlijk ook al eraan, er zijn natuurlijk vele vormen van alternatieve energie denkbaar. Ik ben het in die zin het niet helemaal eens met PvdA. Er wordt ook altijd gezegd, om doelstellingen te halen moet je een optelsom plegen van allerlei vormen van duurzame energie. Mijn vraag aan de wethouder is heel concreet, kunt u ons inzage geven in de wijze waarop op dit moment duurzame energie opgewekt kan worden binnen de gemeente Hardenberg en of wij op termijn de doelstelling omhoog kunnen schroeven, bovenop dus die windmolens, zodat we boven onze eigen normen uit kunnen stijgen. Voorzitter, mag ik de heer Rodermond misschien even een vraag stellen? Van, hij noemt hoeveel daken zijn er in het buitengebied geschikt voor zonnecellen. Mag ik vragen waarom u niet het stedelijk gebied daarin meeneemt? Want ik denk dat er stedelijk gebied toch meer daken. Ik vind het een prima toevoeging, meneer Van der Valk. Voorzitter, ik wou ook nog even een vraag stellen aan de heer Rodermond. Hij beweert, hij stelt eigenlijk van, ja, je hebt niet alleen die windenergie nodig. Hè. Je zou het ook met andere alternatieve energievormen kunnen doen. Nu zie je in alle staatjes, hè, waar dan ook, hè, bijvoorbeeld Greenpeace staatje, hoe groot deel de windenergie nog steeds is van die alternatieve energiebronnen. Aan welke alternatieve energiebronnen denkt meneer Rodermond nog meer dan behalve zonnepanelen op elk dak hier in
hele land. Voorzitter, ik doel erop dat er een optelsom van energievormen, alternatieve energievormen, zou gepleegd moeten worden. Dat betekent dat je ieder denkbaar alternatief ook in de toekomst toe niet moet uitsluiten. En alleen maar te gaan voor windenergie vind ik wat krap. Ik ga niet allerlei energievormen benoemen die ik zelf niet heb bedacht. Ik heb aan de wethouder alleen maar de vraag gesteld. Kunt u aan mij... Voorzitter, mag ik de heer Rodemond nog een vraag stellen? Ik wil even meneer Rodemond uit laten praten. Dank u wel. Dank u wel, voorzitter. Ik heb de wethouder volgens mij een heldere vraag gesteld. Kunt u mij een overzicht geven van de mogelijke alternatieven die wij hebben binnen de gemeente Hardenberg of mogelijk krijgen, zodat wij onze doelstellingen op kunnen plussen bovenop de genoemde windmolens? En ik ben het in die zin niet eens met mevrouw Juurlink, dat heb ik gezegd, dat we alleen ons moeten verlaten op windenergie en een plukje zonne-energie hier en daar. Meneer Van der Valk. Nou, dat wou ik nou juist vragen. Want ik heb niemand horen beweren dat we alleen maar voor windenergie gaan in deze gemeente. Voorzitter, mag ik hier weer op reageren? Volgens mij hebben we het hier toch echt over het stuk waar het over gaat. En dat is over het windmolenpark. En hoe diep in mijn hart ik echt heel graag deze discussie over allerlei vormen van energie opwekken wil hebben, daar gaat het hier niet over. Er zitten hier mensen en die komen hier luisteren naar wat wij gaan besluiten over dit windmolenpark en de meer wat er ligt en die straks met onze instemming al dan niet ter inzage komt te liggen. Meer niet. Mevrouw voorzitter, ik wil Rodemond, mevrouw van der Hoek in ieder geval danken voor deze terechtwijzing. Echter behoud ik mij de vrijheid voor om iets breder dan alleen het stuk te kijken. Ja, maar voorzitter, het staat gewoon ook in het raadstuk een opsomming van waar we staan als gemeente en wat we nodig hebben. Dus zo vreemd is niet om ook dit te gaan noemen. Dat is ook vast niet vreemd en de wethouder weet er vast ook wel raad mee. Als er verder geen vragen meer zijn, meneer Van der Valk. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik had ook nog wel iets te vragen. Overigens, dank voor alle informatie die we al gekregen hebben, ook weer van de insprekers, maar ook met de excursie vorige week en het bericht wat daar ook vandaag nog over is verschenen. Daarnaast heb ik ook wat technische vragen gesteld, onder andere over de procedure. De heer Mulder had het daar ook al even over. Ik heb begrepen, maar misschien kan de wethouder dat bevestigen, dat als de zaak nu straks ter inzage gelegd wordt, dan kan iedereen kan daar weer zienswijze op doen. De insprekers, zoals hier zijn, maar ook anderen. En dan gaat de commissie MER inhoudelijk de MER beoordelen, maar ook de zienswijze en ook de reactie op de zienswijze van de gemeente. En dan hebben we eigenlijk pas een compleet verhaal. Dat is de technische informatie die ik gekregen heb. Dat deel ik ook graag even met u. En graag een bevestiging van de wethouder ook in deze. Dan had ik ook nog even een vraag. Maar nu zit ik even te kijken, want de meesten zijn al geweest. Maar toch even een reactie van de wethouder. Er zit nogal wat licht tussen de twee insprekers van vanavond. De heer Matthijssen die met de worst case benadering komt. En de heer Koopmans die zegt van nou het klopt niet allemaal wat er in de MER staat. Nou misschien kan de wethouder daar toch even iets meer licht op geven. Of moeten we wachten tot de MER-commissie dat gaat doen? Daar kan de wethouder vast ook een antwoord op geven. Voorzitter, dank je wel. Ik zou bijna willen beginnen met een vraag aan de heer De Valk. De vraag of hij misschien wethouder wil worden. Want als u al Van der Valk. Van der Valk, sorry. Of hij, als je al begint met de vragen die aan de wethouder gesteld zijn om die te beantwoorden, ja, dan moet ik misschien wel op mijn positie gaan letten. Voorzitter, ik had wat technische informatie ingewonnen en ik check dat even bij de wethouder. Okay. Meer niet. Okay. Goed. Eventjes het proces waarin we nu zitten. Het voorontwerp van het bestemmingsplan rondom de windmolens in Derenstraat Zuid en Ommen Noord, zeg maar. Dat ligt vanavond voor. En dat voorontwerp inhoudelijk, ik denk dat GroenLinks het aardig heeft verwoord. Er wordt van u gevraagd, u mag natuurlijk altijd een inhoudelijke bijdrage leveren, u mag verduidelijkende vragen stellen. Maar de vraag is eigenlijk van, wil u dit vrijgeven voor inspraak? Ja?
zodat mensen met zienswijzes kunnen komen. Nou, volgende week niet, maar die week erop nemen we daarover een definitief besluit. En dan zegt u van, wij vinden het wel of niet goed om dit vrij te geven. En daarna kunnen de zienswijzes komen. En dan komt ook de commissie MER komt in beeld. De commissie MER die krijgt medio oktober ook deze stukken. En die zullen we ook vragen om een oordeel te hebben over de zienswijzes. Ja? Om een reactie te geven op een zienswijze, eventueel een advies over zienswijzes. En dat hele pakket komt ergens volgend jaar een keer weer bij u. Dat ligt eraan hoe snel de verwerking enzovoort gaat. En dan gaat u zich warm lopen, zeg ik maar even, voor een definitief besluit. Dan krijgt u het ontwerp te zien hier. En dan gaat u met z'n allen over discussiëren. En uiteindelijk ook weer 14 dagen later in de regel neemt u daarover een definitief besluit in de debat- en besluitraad. Dat eventjes voor wat betreft het proces. Dus de vraag van, moet ik vanavond akkoord zijn met de inhoud? Nee, die vraag wordt niet aan u gesteld. Er wordt een vraag gesteld van, vindt u het goed dat we verder gaan in dit proces met het voorontwerp? Dan eventjes over het proces, ja. Hangt ook iets rond over een GGD-rapport. En om ook eventjes misverstanden daarover uit de weg te ruimen, ook de GGD, daar zijn we steeds mee in gesprek, zal... ik zou het geen zienswijze willen noemen, maar die zou ook komt ook met een rapport straks na de terinzagelegging waarop ze aangeeft hoe ze naar dit plan kijken. Ze hebben al een tussenstand, op 18 september hebben ze een tussenstand aangegeven en daar zoomen ze nog alleen op gevelgeluid. Nou, dat zullen wij meenemen in het verhaal en dat zal ook vast in het definitieve rapport van de GGD, ik zou zeggen van de VVD, maar van de GGD komt dat... Dat klinkt altijd goed, meneer de wethouder. Ja, maar geluidsrapporten en VVD vind ik nog niet echt een sterke twee-eenheid. Maar goed, dat is mijn opvatting. Daar mogen we van mening over verschillen. Ja, dat is, de Partij van de Arbeid die vraagt of wij ook iets over geluidsarm, zeg ik maar even, in het bestemmingsplan kunnen opnemen. Nou, in het bestemmingsplan, daarin moeten we aan de wet voldoen en daarin in de wet staan geluidsnormen genoemd. Ik zou wel willen zeggen, we zouden ook wel een dringend beroep willen doen op de initiatiefnemers. Om toch wat betreft het geluid zich niet te buiten te gaan. Laat het zo formuleren. We hebben er juridisch gezien, heb je daar geen zeggenschap over. Als ze maar voldoen aan de wettelijke norm. En daarom hebben we ze ook het slechtste scenario hebben ze gekozen. En met het slechtste scenario en wat mitigerende maatregelen kunnen ze voldoen. Ja. Maar wat ook al door de initiatiefnemers vanavond is gezegd, en daar proberen we ze natuurlijk aan te houden, maar we kunnen dat niet in het bestemmingsplan regelen. Voorzitter, mag ik een verhelderende vraag hierover stellen? Begrijp ik het goed dat de wethouder nu zegt dat we niet bij machte zijn om bijvoorbeeld te sturen op een best denkbaar scenario? Niet in het bestemmingsplan. Maar anders wel, ergens. Want u zegt niet in het bestemmingsplan. Maar wij moeten ons houden aan wet en regelgeving. En natuurlijk zullen we in de contacten die er zijn en in de gesprekken die er zijn vanuit de stuurgroep samen met de provincie die wij vormen, zullen we ons uiterste best doen om te kijken of ze het geluid goed in oogschouw nemen, zodat de overlast zo min mogelijk is. En als je een stuk leest, want er is misschien er zijn zoveel stukken, ik ben met allerlei mensen lezen dat er wel heel veel informatie ligt. Maar we hebben is de Enicon 101, is het geloof ik, al die toevoegingen ken ik niet. Die hebben we ook eens eventjes tegen het licht gehouden, die is doorgemeten. En als die gekozen zou worden, om een voorbeeld te noemen, dan kan zelfs zonder mitigerende maatregelen. En ik zeg niet dat die er komt, maar met de stand van vandaag, hè, de kennis die er nu is, want we weten niet hoe het komende jaar, anderhalf jaar het aanbod van de windmolens is. Maar met de stand van vandaag is dat wel een hele aantrekkelijke. En dat is denk ik degene die meegeweest zijn op de excursie vorige week, is die ook veelvuldig genoemd. Laat het zo even zeggen. En ja, met de kennis van vandaag is dat op zich best een hele aantrekkelijke. Dat wil niet zeggen dat die er komt, maar de gegevens, de specificaties van die windmolen is... Ja, op dit moment wel een hele aantrekkelijke. En ik voel ook wel voor beide partijen. Betekent dat dan voor mijn beeldvorming dat, gezien het feit dat de technische ontwikkelingen zo snel gaan, dat er wel ruimte is om expliciet mee te nemen dat wat op dat moment, wanneer we moeten gaan besluiten, het meest geluidsarme variant meegenomen kan worden? Ja, maar dat kunnen we niet afdwingen in het bestemmingsplan. Oké, nee, dat ik dat heel helder weet. Ja, dat kun je niet regelen in het bestemmingsplan. Okay. Ja. Ander vraagje dan.
Op het moment dat wij hier zouden instemmen met elkaar dat dit ter inzage neergelegd mag worden, wanneer starten de voorbereidingen voor de wijziging van bestemmingsplan? Is dat pas wanneer wij daadwerkelijk besluiten? Of is het in het voortraject al? Nee. Er komen allerlei zienswijzers binnen. Er komen notities binnen van de partners die normaal iets erop reageren. Dat is in deze de GGD, dat heeft u ook al aangegeven, een hele belangrijke. Daarna gaan we die zienswijzers verwerken. Ja, en tussendoor is ook de commissie MER nog in beeld, want die moet nog een beoordeling hebben. Dat allemaal tezamen, dat komt hier. En dat zal het voorstel, ontwerp, bestemmingsplan enzovoort enzovoort zijn. En daar stemt u wel of niet mee in. En mocht dat op een meerderheid hier, maar ook bij de provincie kunnen rekenen, dan zullen de werkzaamheden voor verder starten. Ja, maar dat is eventjes het traject wat we verder door moeten. En ook in die fase is er nog weer de mogelijkheid om zienswijzes te geven. Ja? De verlichting. Beneden de 150 meter inderdaad, heb ik mij laten vertellen, is verlichting niet een must. Maar het hele verlichtingsproblematiek van de molens, van de windmolens, dat staat behoorlijk ter discussie. En er is nieuwe wetgeving in de maak. Men heeft het al niet meer zozeer over alleen maar windmolenverlichting. Zou kunnen zijn dat het, ik noem het maar even kavelverlichting zou kunnen zijn. Ook de knipperlichten, zoals ik dat noem, dat rode en zo af en toe, dat zit het verschil tussen dag en nacht, die witte verlichting. Dat wordt door mensen als heel irritant ervaren. In het buitenland heeft men er andere beleid en wetgeving op losgelaten. En dat is, de verwachting is dat het hier ook binnen een zeer korte tijd, dat er ook wetswijziging op komt. Voorzitter, mag ik hier een aanvullende vraag op stellen? Ik heb begrepen dat die wetgeving inderdaad in beweging is. Dat er ook een mogelijkheid bestaat in het buitenland, werkt men daarmee, dat je omgekeerd gaat werken met een soort met signalering. Want het gaat om de vliegtuigen. Ja. Dus dat er pas lichten gaan branden als er een vliegtuig in de buurt komt. Zou u een pilot op dat gebied hier in Nederland, want in Nederland is die regelgeving er nog niet. Maar zou een pilot hier niet mogelijk zijn? Ja. Ik weet niet in hoeverre dat mogelijk is. Wij zijn best in voor pilots op dat soort gebieden. Maar we zullen gewoon in alle eerlijkheid moeten voldoen aan wet en regelgeving. En op het moment dat die wet en regelgeving niet is aangepast, dan zullen we met die verlichting moeten voldoen. En mocht er ruimte zijn voor een pilot, omdat die wetgeving in beweging is, dan denk ik dat we met de initiatiefnemers heel goed uitkomen om daar... Voorzitter, ik zie dat als een toezegging, dat u dat wel als wilt proberen. Op het moment dat daar volgens de wet ruimte voor is, want ik moet me houden aan de wet, dat werd net ook nog benadrukt, dus dat doen we ook. Maar dan denk ik dat we met initiatiefnemers, maar ook de initiatiefnemers, zitten niet te wachten of te springen op de verlichting zoals die nu op dit moment voor de windmolens gebruikt wordt. Dus als u dat als een toezegging ziet, dat we dat meenemen, dan wil ik dat wel toezeggen. Ja? Zonder een toezegging doen dat het gerealiseerd wordt. Oké. Okay. Ik kijk even, want er moet ook genoteerd worden voor de provincie namelijk. Want die moet morgenavond hetzelfde toezeggen. Ja, zo gaat dat. Ik kijk even naar de tribune. Ja, daar word ik wel meegeschreven nu. De GGD zelf onderzoek. Nou, de GGD die doet op sommige terreinen wel zelf onderzoek. Maar dit is een dusdanige materie dat men gewoon afhankelijk is van onderzoeken van het ministerie. Ja? Men maakt wel analyses van de gegevens. En zo kun je ook dat tussenbericht zien. Dat ze toch nog wel wat vragen hebben over hoe zit het met de gevelbelasting en met name de geluidswaarde binnen in de woning. Moeten daar aanvullende maatregelen getroffen worden. Maar echt dat extreme onderzoek naar gezondheidsresultaten gaat het regionale GGD op zich niet doen. Die beroept zich op wetenschappelijk onderzoek en ander onderzoek wat landelijk beschikbaar is. Ja, ik vind het zelf een beetje vreemd, want de GGD gaat juist over gezondheid. En dan leggen ze toch weer het bij een ander neer om daar informatie weg te halen. Ja. Maar er zijn natuurlijk hele complicerende dingen die je als regionaal GGD gewoon heel lastig kunt onderzoeken. Ja? Ja, dat zie je ook wel terug. Te meer omdat er steeds gesproken wordt over slagschaduw, over geluid, laagfrequent geluid. Nou, juist als het over die gezondheidsaspecten gaat, zou je juist verwachten van dat de GGD daar bovenop zit. Maar. Als je in de gezondheidsparagraaf leest, dan zie je dus ook dat allerlei onderzoeken die er tot nu toe zijn geweest, die tonen niet eenduidig aan dat er gezondheidsrisico's zijn in de zin van gezondheidsrisico's. Dat mensen misschien indirect hinder hebben van en dat het tot iets kan leiden. Daar wordt wel iets over gezegd, maar direct tot gezondheidsrisico's, die relatie wordt er niet gelegd. En dat is de informatie waar wij het toch mee moeten doen.
Ik ga even verder. Ja, de ruimte die het bestemmingsplan biedt van 99 tot 135 meter, is dat niet veel? Nou, wij zien in onze bestemmingsplannen zien we heel vaak staan maximale bouwhoogte op een industrieterrein 20 meter, 25 meter. En dan zien we ook hallen verschijnen van 10 meter, 12 meter. Dus het is niet nieuw dat we in een bestemmingsplan marges aangeven waarbinnen iets zich zou kunnen afspelen. Ja, dus die ruimte wordt vaker gegeven. Voorzitter. Ben ik toch even benieuwd naar de uitwerking van het amendement wat hier bovenop ligt. Waarin volgens mij de collega's van de ChristenUnie hebben opgeroepen om een maximale ashoogte van 100 meter aan te houden. Of CDA, dat wil ik even afwezen, maar in ieder geval is dat wel vrij breed aangenomen. Voorzitter, mag ik hier de heer Rodermond even corrigeren? Want er is niet opgeroepen om dat aan te houden. Er is gezegd bij de rijkwijde van de MER, bij die vaststelling, dat wij deze variant van 100 meter er ook bij wilden nemen, ja. Naast de andere variant. Ja. Helemaal correct, mevrouw de voorzitter. Ja. Planschade, nog zo'n item. Bij elk initiatief die er is waarin een behoorlijke bestemmingsplanwijziging, waarvoor een behoorlijke bestemmingsplan nodig is, wordt er in de regel, dat doen we ook voor onze eigen plannen, een planschade risicoscan gemaakt. Dat is hier ook gebeurd door de initiatiefnemers, omdat ze wilden weten waar moeten we rekening mee houden. En wij vonden het wel belangrijk dat we daar een bankgarantie voor kregen. Ja. Maar straks, als er mensen zijn die meer naar recht hebben op planschade en verzoek om planschade indienen, dan is er een onafhankelijk bureau die dat beoordeelt. En misschien is er aan 100.000 euro wel genoeg, maar het zou ook 400.000 kunnen zijn, bij wijze van spreken. Ja? Zover. In de regel ligt het niet heel ver uit elkaar, maar het komt voor. Ja, maar het bedrag is nu niet gezekerd. We hebben alleen één ding gezegd. Mocht het in die buurt komen van wat er nu getaxeerd is, dan hebben we in ieder geval een bankgarantie daarvoor liggen, zodat wij zeker weten dat de organisatie aan zijn verplichting kan voldoen. Het financieel rendement ken ik niet. Ja, wat ik alleen ken is het energierendement wat 135 meter hoog ten opzichte van 100 meter hoogte oplevert. En dat is zo ongeveer 8% zoals zo pas ook is aangegeven. Meneer Mulder? Ja, daar werd net het een en ander over gezegd, dat met name in de MER wordt gesproken over een fors aantal meer huishoudens, dat het die 135 meter zou opleveren. En als we in het raadsvoorstel zien, dan gaat het maar over 1850 huishoudens. Kunt u daar misschien nog iets van zeggen? Is dat een omissie in het geheel? Als ik heb twee getallen daarin gehoord. Als je de totale productie van het hele park bekijkt, dus inclusief het ommensdeel, dan heb je het over 22.000 huishoudens. Ja? En als je die hogere masten neemt, dan gaat dat over rond de 2.000, heb ik mij laten vertellen. Ja? Dus zeg maar het dorp Balkbrug, ja, zou je dan van elektriciteit kunnen voorzien als, je naar die, als dat ongeveer 2.000 woningen zijn. Ja, die kun je dan van die elektriciteit voorzien. Dus dat zit er rond de 2.000. Ja, dus het aantal wat benoemd wordt in de MER is niet juist. Ik ken niet al die getallen uit mijn hoofd. Nee, goed, maar dat staat heel nadrukkelijk. Staat hoeveel staat daar erin? 6900. Hoeveel? 6900. Nee, dat staat er volgens mij niet in. Als dat erin staat, zullen we dat moeten corrigeren, want dat lijkt me veel te veel. En ik sluit me aan bij de woorden van die zo pas gesproken zijn door een van de insprekers. Volgens mij ligt het rond de 2000. Voorzitter, ik dacht dat de heer Matthijssen, een van de insprekers, dat ook gecorrigeerd heeft. Dat het niet klopte inderdaad, die 6500, dat die 2000 moest zijn. Ja, maar dan moet het wel gecorrigeerd worden. Absoluut. Als de fout in staat, moeten we dat corrigeren. Dan danken wij u voor uw inbreng. Even kijken. Volgens mij heb ik de intentie heb ik gehad. Als je deze windmolens niet doet, dan zou je het ook met zonnecellen kunnen doen. Dat betekent per windmolen is het afhankelijk van de opbrengst van een zonnecel tussen de 5 en de 7, 8 hectare die je per windmolen nodig hebt om zelf de opbrengst te krijgen. Collega De Vent zal straks iets zeggen over ons duurzaamheidsprogramma. En ik zou de heer Koopmans willen adviseren om zijn verhaal als zienswijze in te dienen. Want je mag best weten, achter de tafel was het best heel lastig te volgen met al die getallen. En als wij, als het zo is dat door de vragen van de heer Koopmans wij de presentatie helderder kunnen maken en even door verschillende dingen wat beter bij elkaar te voegen, dat was één van de zaken, dan doen we dat heel graag. Maar ik zou hem graag als zienswijze dan willen hebben, want die ruimte is er nog voldoende. Ja? Want dan is er opnieuw een inspraakronde. Dus ik moet mij niet richten tot de heer Koopmans, maar tot u. Ja,
Dus de vraag van de Valk, hoe zit het met de vraagpunten die er nog leven bij de heer Koopmans, advies, zienswijze, zou ik zeggen. Kom, dan kunnen we daar... Ja, ik begreep dat dat uw standpunt was, dat u het dan vervolgens aan de commissie meer overlaat om daar weer een oordeel over te geven. Ja. Voorzitter, ik ben er wel door, denk ik. Ik kijk even rond of inderdaad iedereen vindt dat zijn of haar vragen beantwoord zijn. Ja. Is er behoefte aan een tweede termijn? Niet? Vergeet wethouder De Vent. Hoe kan dat nou? Dank u wel, voorzitter. Ik zou nog op terugkomen op de vraag met name van de heer Rodemond. Want die had het ook over andere vormen van de duurzame energie. Nou, dan wijs ik even terug naar ons vastgestelde meerjarenprogramma. We hebben in april van dit jaar met uw raad het meerjarenprogramma Duurzaam Hardenberg 2015-2018 vastgesteld. Een van de onderdelen was daar ook in de grootschalige duurzame energieproductie via verschillende sporen. Zon, wind, biomassa, warmtewinning, terugwinning. En we hebben ook toen gezegd, volgens mij was het ook naar aanleiding van de vraag van de heer Van der Valk destijds, van wij komen nog bij u terug, de planning is rond eind van het jaar, om met die thema's met name nog eens verder aan de slag te gaan. En is het alleen windenergie wat wij doen? Nee. We zijn natuurlijk heel druk met onze zonnepanelen. Omdat we ook hebben gemerkt dat daar een behoefte ligt. Niet alleen door subsidie, maar ook gewoon vanuit het denken van mensen van dat het anders moet in de toekomst. Zoals mevrouw Juling denk ik in het begin heeft gerefereerd. En daarin hebben we ook stappen gemaakt. Maar we zijn er nog niet. Nog lang niet zou ik willen zeggen, want misschien mag ik uw geheugen opfrissen. We hebben afgesproken in ons plan, meerjaren duurzaamheidsplan, dat we toe willen naar 14% duurzame energieproductie in 2020. Dat we in 2014 stonden op 4,5%, dus we hebben naar 9,5% te gaan. Die 9,5% is gelijk aan, we hebben toen ook gezegd, 10 windmolens of 70 hectare zonnepanelen. Dus we hebben nog wel even wat voor de boeg. En om even voor het beeld, om volledig energie neutraal te kunnen zijn, het schemaatje hebben we toen toegevoegd, zou je eigenlijk 100 windmolens moeten hebben en 750 hectare zonnepanelen. Dus kortom, wij zijn aangesloten bij de energiedoelstellingen vanuit het Rijk, die 14%. Maar we zouden natuurlijk graag meer willen doen dan het Rijk, hè, want we willen ook duurzaamheid hebben hoog in ons vaandel. En daarvoor hebben we ook dit initiatief hard nodig om dat te kunnen bereiken. En nogmaals, met zon gaan we verder. Even voor uw beeld misschien. Als het gaat om de stand van zaken van wat betreft de opgewekte vermogen via zonne-energie, dan staan we op dit moment als gemeente op de tweede plaats in Nederland. Het productie-installatieregister van Inexus heeft dat nu aangetoond. Meneer Van den Berg. Dus ons opgewekte vermogen staat gelijk aan 2500 huishoudens. Daarmee zijn we er nog niet, hebben we nog een route te gaan. Meneer Van den Berg. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Weet de wethouder hoeveel zonnepanelen er precies zijn in de gemeente Hardenberg? Ik heb daar soms mijn twijfels wel eens over. En waarom twijfelt u als ik die vraag mag stellen, voorzitter? Nou, ik denk dat alle zonnepanelen lang niet in beeld zijn bij de gemeente. Dat is een goede vraag. En ik denk ook niet. Zo eerlijk zal ik dat ook maar zeggen. Dus wij zijn ook wel bezig om na te denken over hoe we dat nog scherper in beeld zouden kunnen krijgen. Waardoor we nog wel eens hoger op die ranking zouden kunnen staan dan we misschien nu staan. Maar het heeft wel alles te maken met een betrouwbare registratie. En de wijze waarop we in beeld kunnen krijgen of mensen zich aansluiten bij dat register. Voorzitter, er is ook een worst case benadering, neem ik aan. Er zijn er meer dan de wethouder weet. Nou, ik zou het niet als worst case willen bestempelen. Want volgens mij is het toch prachtige informatie. Maar we willen ambitie nog even sterker maken, wat mij betreft. Eind van het jaar of begin volgend jaar bij u terug met die andere sporen rondom duurzame energie. Meneer Rodemond. Ja, nou ja, dat was eigenlijk mijn vraag inderdaad. Het klopt dus dat we nog verder gaan praten over een aanvullende maatregelen bovenop zowel huidige zonnepanelenpakket en de mogelijke windmolens in de Veenwieken.
Dat heb ik zojuist gezegd, dat is de correcte constatering. Maar ik heb ook gezegd volgens mij dat we dan ook dit initiatief nodig hebben om onze doelstellingen te kunnen bereiken. Dank u wel. Als er verder geen vragen meer zijn en ik denk dat dat zo is, dan komen wij bij punt 5. Dat is de rondvraag. Dit stuk komt, dat moet ik dan wel nog even zeggen, terug in de raadsvergadering van 6 oktober. Mijn vraag is als bespreekstuk of als hamerstuk? Mevrouw de voorzitter, het moet natuurlijk ook nog besproken worden in de Provinciale Staten. En we weten niet wat daar nog uitkomt. Dus dan zou het altijd een bespreekstuk moeten worden. Ja, dan gaat hij als bespreekstuk naar de vergadering van 6 oktober. Dan zijn we nu wel bij punt 5, de rondvraag. Zijn er mensen die iets hebben voor de rondvraag? Niemand? Dan komen we bij punt 6, dat is de sluiting. Ik dank u voor uw aandacht en uw inbreng.